Het mij duidelijk wezen werd al die tours naar meesting vooral voorkomen. Alle onderdelen van de feestje lieten deze dagen zien wat zien hoe ze. Voor Gonta's is het ook nog een beetje thuiskomen. Ja, een klein beetje wel. Ja. Ik vind het ook niet erg dat ik het niet meer doe. Aangezien ik kleine kinderen heb, uitzendingen en zo, dat zou ik nou niet meer zien zitten. Maar het is wel een beetje een oud gevoel van vroeger. Ja, ja. Kriebelt wel een beetje. Ja, een beetje wel, ja. Ja. Je moet eigenlijk niet op school zitten. Ja, maar even een studiedagje. Dit is een studiedag. Je weet nog wat de toekomst biedt. Ja, en dat vond de school ook goed? Dat vond de school ook wel goed, ja hoor, zeker. De F-16 van de Fransen, die shows die ze vind ik echt mooi. Dat zag zo uit elkaar, zo echt tof. Ja, ik vind het verschrikkelijk leuk werk. Ja. Het is natuurlijk het ultieme uit de helikopter halen. Wij doen natuurlijk dingen met de helikopter die eigenlijk door veel mensen niet voor mogelijk worden gehouden. Dus wij doen complete loopings, rolls, hammerheads. Bezoekers kunnen vanzelfs ook even ingaan vliegen een helikopter zien. En daar wordt een flinke broek van maken. Een van de grotere toestellen is dit transportvliegtuig, de C-Sontje. Dit toestel is gestationeerd in Hongarije en wordt gebruikt door 12 verschillende landen. Voor één bemanningslid is het een thuiswedstrijd. We zijn voor het eerst op Lauwert met het toestel, dat is heel uniek. En we hebben voor het eerst een volledig Nederlandse bemanning. Dus 12 vliegers, 12 loopmasters en 12 flying crews, daar ben ik hier van. Dus dat is wel vrij uniek. Maar over het algemeen, wat ik eerste dienen, hebben jongens van Lauwert naar Afghanistan gebracht. Ja, daar zit mijn Amerikaan aan boord en een Noor en een Zweed. En eigenlijk wel heel leuk, ja. Het Louter F-16 Squadron 3 zet zelfs een speciaal promoteam in. Ja, ze hebben het even vregen. Ze dachten dat wij daar wel geschikt voor winnen. Het 2 blonde dames, dat valt wel op. En moesten het na je logo ook even promoten. Diana is dat, hè? Dan draai het wat draaien. Ja. Dus dat mag we vol promoten. Misschien liek je wie er wel wat af. Nee.